Juist die in een minder voor een crisis ding, mi kon start na mi Egyptische onderneming, mi team business, sabe jaren in MK Cosmetics. Wel, abede altijd input skincare product, sanif tek care voor je sting, altijd abede mi drink. En zo fasi mi kon realisering. Van mi kon realisering. Eigenlijk mi start eerst like een cookie baker, mi bebaka koekjes. Mi ben met koekoe, zowel maïzena koekoe en ook toe rode biesjes koekoe. Maar mi ben shitaki aan de echt misani. Mi ben echt geïnteresseerd voor mijn koekoe. Maar volgens mij ben beginnen aan dat, dan mi ben begin wel like shop assistants na go in the 90s. En alle money sami ben kisi kona inse. Mi ben potawan se. En alle money sami chakona inse sami verdien. Mi gebruik voor start mi onderneming MK Cosmetics. Bon volgens deze op een cosmetische lijn maar mi nechidens maar dat een concurrentie. Mi krijgt die eigenlijk na beercoats, dat na een fos product sami pot op een markt. Van mi doen eigenlijk. Mi go doen onderzoeken voor sabi voor sang den product boom, voor sang ik kan gebruiken en mi kan bijden ook toe. En sowieso, me proberen voor den betaalbaar. Zo moest man tampaiden. En volgens mij is een product op de markt. Me go lukken voor si sanden klant lobby. En dat eigenlijk ook toe naar mijn trange punt. Want me nooit een product kon zomaar op de markt. Na san den op van ouro, na san dingen actie. En volgens mij is een wat door, dan misref het testen voor si. Want me be op ook toe last voor si voor black hat naar white hats. En ook toe poëzie. Maar ik kon voeren minder omdat ook toe misref kon begin bang. Want was sang je charif pot kona in je sting. Zorg dat je orwan gezond to libi stijl en zo fasi ook toe wan gezond to sting.